Net een kraaiende wanne, maar een conducteur die maaswekker maakt. Het kan al een keer op het station van Marm. In de trein met Dromeland als bestemming. Ja, dat is een hele luxe vorm van een bed and breakfast, maar dan in een hele mooie authentieke rijtuig uit de jaren 20. En helemaal in de stijl van de Orient Express. En dat was vroeger de meest luxueuze trein die zo boeken koest. En dan gies van Parijs naar Istanbul en dan wies van alle gemakken en luxe voorzien. En dat hebben we geprobeerd na te bouwen in onze rijtuigen hier. Nou, ga je een mooi zitje waar je met z'n tweeën heerlijk even een boek lezen kunnen. Of een spultje dwang kunnen, zodat je even lekker kan ontspannen hier. Deze iedere loekbeulig zal het station net zo gauw verlitten, maar dat houdt de gasten net in. Nou, we gaan een heel mooi gastenboekje in de coupés lezen en daarin binnen eigenlijk alleen maar louter positieve reacties en daar ben we heel wies mee. Ik denk dat je in Europa net een perron vinden waar en een pannenkoektrein is en een sleeptrein in de stijl van de jaren 20.